krijg op het moment dat we hier toch nog wel aardig wat besmettingen hebben en dat we machinaal wat ontwaan moeten, ja, vallen de mensen hier boeten de boord en dat vind ik schande. Na kweerlijk 10 dagen is de sneltestlocatie voor een coronatagongsbewijs in Dokkum alweer dicht. Het bedrijf dat de testen aanneemt had de stekker eruit lutsen, omdat het te min opsmiet. Die testfaciliteiten die worden vergund door de Stichting Open Nederland en ja, die hebben na je onbesteding dient waarbij het net meer zo is dat elke testaanbieder zeg maar een vaste prijs krijgt, maar er een flexibel pad in de prijs zit van het tal testen dat je aanneemt. Dus dat betekent dat ja, de testaannemers in wat minder dichtbevolkte gebieden ja, minder verdienen en daar toch onder de rode streep komen. Ze zeggen, nou, je doet het niet meer. Dat is in Dokkum, maar bijvoorbeeld ik in Delfzijl en ik elders in de landen. Gevolg is dat mensen uit de regio nou Hiondal naar Ljouwert of Drachten matten voor een tagongsbewijs. En dat vindt burgemeester Kramer een kweerlijke zaak. Vandaar dat ik een oproep doen wil aan het kabinet om hier nooit te zien. Want ja, ik de tweede keer zo, ja, dat maakt leegdrompelig. En iedereen in Nederland moet er een gebruik van maken kennen. Nou, je zorgt dat mensen hier 40 kilometer heen en waarom nog een keer 40 kilometer? Hij is 80 kilometer reizen gemaakt om zo snel te testen dan. Ja, dat is eigenlijk net normaal. Er rinnen op dit stuit nog peteren met oren testontbieders. Het is te hopen dat er gauw een oplossing komt. Oors kunnen er in het weekend mogelijk problemen ontstaan. Heel soort jongeren denken, nou, die sneltest ken het, nou, dat maakt nou Ljouwert, nou, dat doe ik net. Nou, ik weet je de gok en ik ga de jongen even lekker te stappen. Nou, maar alle gevolgen van dien. Dat moeten we dus net hebben.